Goedemiddag Marike, goedemiddag beste vrienden. Vandaag ga ik presenteren over die intensieve ouderenzorg. Ik ga zo aanslag. Het is mijn inhoud opgeven. Ik ga vandaag presenteren over die demografische ontwikkelingen, prevalentie en incidentie van kwetsbaar ouder, over die dementie en palliatieve zorg. En daarna ga ik ook presenteren over mijn visie als HBO-verpleegkundige. En dan verpleegkundige proces, gegevens verzamelen over die cliënt die heb ik gekozen. Casusbeschrijving, wet en regelgeving, probleem vaststellen, doelen vaststellen, interventie vaststellen, bronvermelding en dan die bronnen. En nu ga ik presenteren over die demografische ontwikkelingen. De vergrijzing in Nederland elk jaar neemt toe en steeds groter deel van de bevolking behoort tot de oudere leeftijdsgroepen, wat gevolgen heeft voor de zorg en beleid. Hier kunnen we samen kijken dat in deze jaar in deze jaar 2020 tot 2070 de bevolking in de Nederland die gaat toenemen. En in 2024 bereikte Nederland de grens van 18 miljoen inwoners. En dan het aantal van 19 miljoen zal naar verwachtingen in 2034. En dan wordt gehaald of meer groter wordt die 20 miljoen wordt berekend in 2056. En hier kunnen we ook samen kijken. De bevolking van de Nederland groeit door mensen die niet alleen vanuit Nederland, maar ook de immigranten die komen uit buitenland. Die komen uit buitenland, die verhuizen naar Nederland. Doordat we langer leven. En dan volgende. Die kwetsbaar ouderen en multimorbiditeit volgens RIVM 2033 ruim 30% van meer dan 75 oudere mensen in Nederland als kwetsbaar beschouwden. En volgens die Factis 2020 17% van de alle thuiswonenden voor mensen die 65 is kwetsbaar. En kwetsbaarheid bij ouderen is een proces van het opeenstapelen van de lichamelijk, fysiek en sociale tekorten in het functioneren dat de kans vergroot op negatieve gezondheidsuitkomsten, zoals de functie, die opname en overlijden. En dan die prevalentie en incidentie in de ouderenzorg. Hier gaan we even uitleggen over die dementie. We weten dat dementie is een progressieve aandoening. Niet alleen voor die oudere mensen, maar ook voor de jongere mensen in het Nederland. Waarbij de hersenfunctie steeds verder afnemen en cliënten steeds verder achteruit gaat. En hier kunnen we samen kijken dat dementie in Nederland is ook een dooroorzaak van overlijden met de behoefte aan palliatieve zorg. En dit heeft een grote impact op palliatieve zorg, omdat mensen met dementie vaak langdurige en intensieve zorg nodig. En dan volgende, bij de actuele ontwikkelingen uitbreiden. Hier ga ik uitleggen over die macroniveau, mesoniveau en microniveau. Ten eerste ga ik over die macroniveau uitleggen over die nationale beleidsmaatregelen. Hier weten we alles dat in Nederland hebben we die wet die regel over die ouderenzorg in de zorg nodig. Het is een WOZO-programma, is gebaseerd op de principe zelf als het kan. Dat betekent dat ouderen worden gestimuleerd om zelfzaam te blijven met hulp van netwerk en technologie.
En ook thuis als het kan. Dat betekent wij focussen op de organiseren van de zorg aan de thuis in plaats van opname in het instellingen. En dan die andere is digitale als het kan. Dat betekent in inzetten van digitale technologie voor monitoring, communicatie en ondersteuning. En daarna we weten over die hervorming langdurige zorg of WLZ. Het betekent dat verpleeghuiscapaciteit wordt gereserveerd voor cliënt alleen die met compliciteitszorg nodig en thuiswonen met een WLZ-indicatie wordt gestimuleerd. En dan die andere is digitalisering en e-health. Digitale zorg als oplossing voor personeeltekorten, toename in gebruik van domotica, belzorg en medicijnen Spencer. Het is volgens het ministerie van Volksgezondheid, Welzijn en Sport 2022. En dan volgende, over die mesoniveau binnen organisatie beleidsmaatregelen. We zitten nu in de Pieter van Forest en Pieter van Forest heeft een kwaliteitskader die wij samen bezig is. De eerste is kwaliteitsverbetering en transparantie. Pieter van Forest werkt met een kwaliteitskader verpleeghuis, waarbij elke locatie een eigen kwaliteitsplan opstelt in samenwerking met de cliënten. En verder samenwerking met de netwerkzorg, we werken samen altijd met die multidisciplinair samenwerker met inzet van verpleegkundigen, welzijn, mantelzorg en vrijwilligers. En verder innovatie van technologie in de zorg. Pieter van Forest stimuleert het gebruik van de zorgtechnologie, zoals smart glasses en lifestyle monitoring. En de laatste is persoonsgerichte en cultuursensitieve zorg. De organisatie bevordert cultuursensitieve zorg, waarbij aandacht is voor achtergrond, taal, normen en waarden van de cliënt. Het is volgens de Pieter van Forest 2023. En de microniveau, hier volgens de Rijksoverheid biedt dagelijks persoonsgerichte zorg om de zelfredzaamheid en welzijn van ouderen te bevorderen. En dan werkt samen met de mantelzorgen en gemeenschappelijk dienst en maakt gebruik van innovatie, technologische en focus op preventie en gezondheidsbevordering voor een betere levenskwaliteit. En nu gaan we. En wat is mijn visie als HBO-verpleegkundige? Als verpleegkundige binnen intensieve ouderenzorg bied ik cliënten professionele, persoonsgerichte zorg waarin cliëntautonomie en eigen regie staat centraal staan. Ik zie de ouderen niet als zorgvrager, maar als mens met een uniek levenachtergrond, voorkeuren en waarden. Zorg verlenen betekent voor mij is geen overname van het leven van de cliënt, maar ook ondersteunen van mogelijkheid en wensen op manier die zelfstandig waardigheden en ook verbondenheid behoudt. En verder ga ik uitleggen over de verzamelen van de relevantiegegevens. Het is over mijn eigen casus in mijn stageplek. Hier gebruik ik om mijn positieve gezondheid. Met die reden is dat is ten eerste een holistische en geïntegreerd overzicht van iemandszorg en ondersteuningbehoeften. En dan versterking van eigen regie en bevordering van kwaliteit van leven. En dan vroegtijdigheid, signaleren en preventie van psychosociaal knelpunten. En dan effectieve domeins over de samenwerking tussen de zorgprofessional. En de laatste is hogere cliëntvreemdheid en betere gezondheidsuitkomsten op de langere termijn. En dit is de medische geschiedenis van mijn cliënt. Hier kunnen we samen zien dat mijn cliënt heeft ziekte van de Alzheimer sinds 2024. En het is de medicijnen die ze krijgen elke dag. Die kunnen we samen zien. En heeft ze ook een paar zoonode medicatie. Deze
Zone medicatie is voor die onrustige medicatie, omdat mevrouw is bekend met die onrustig gedrag. Hier is de metingen van die hebben nodig. Is er een Groningen GFI en compliciteit van de bewoners en ook Pike Assessment, omdat mevrouw heeft een totaal 31 Pike Assessment, omdat mevrouw heeft heel last van pijn, maar mevrouw is moeilijk om die pijn aangeven, daarom die Pike is wel geschikt voor mevrouw, omdat deze lijst is geschikt voor iemand die dementie heeft, die kunnen niet pijn aangeven. En daar is de positieve gezondheid van die mevrouw. Mevrouw eigenlijk kan niet, alles die cijfer is 0 eigenlijk, omdat mevrouw kon niet meer haarzelf controleren, omdat door die achteruit gaat. Hier die casus beschrijven. Mevrouw S is 84 jaar oud. Mevrouw woont in verpleeghuis sinds 2024. Sorry. Met een gedragprobleem en cognitieve achteruitgang. Hier gebruik ik 4 leven domeins. Ten eerste de eerste domeins woon- en leefomstandigheden. Gedurende de dag is mevrouw er vaak sprake van onrust. Het lukt niet altijd om mevrouw in de huiskamer de maaltijden te aanbieden, omdat mevrouw geen focus kan krijgen. En mevrouw loopt vaak heen en weer over de hele afdeling zonder rustig te krijgen. En bij die domein participate momenteel sluit mevrouw vrijwel niet aan bij activiteiten, vaak door de onrust die mevrouw ervaart. En mevrouw lijkt minder behoefte te hebben aan actief bezigheden. Mevrouw heeft loopdrang en loopt gedurende de dag veel over de afdeling. Bij de domein mentaal welbevinden, mevrouw ervaart veel onrustig. Sinds afgelopen week is een toename van onrustig, agitatie, agressie en ook hallucinatie. Mevrouw vertoont anders gedrag dan hoe we mevrouw kennen. Gedacht wordt aan een delier, overprikkeling en overvraging. Onrust uit zich in roepgedrag en loopdrang. Het is vaak moeilijk om mevrouw comfort te bieden. En de laatste domein is de lichamelijk welbevinden. Mevrouw valt af, diëtisch is betrokken, aangezien haar gewicht in 2 maanden tijd met 4 kilo is afgevallen, waardoor mevrouw nu ondergewicht heeft. En mevrouw vertoont frequent hetzelfde gedragpatroon. Mevrouw kruipt regelmatig op de grond, doet herhaalde groepgedrag en is bijna altijd onrustig. Mevrouw heeft last van pijn, dat maakt mevrouw onrustig zijn, omdat mevrouw kon niet de pijn naar de personeel of naar de familie of naar iemand anders aangeven. En dan hier is die geriatrische syndroom identificatie en analyseren. Mevrouw S vertoont meerdere geriatrische syndroom die met elkaar samenhangen en elkaar verstrekken. Dat is cognitieve achteruitgang met mogelijke delier, ondervoeding, valgevaar, functionele achteruitgang, probleemsgedrag. Deze combinatie vraagt om een professioneel aanpak met nadruk op rust in de omgeving, duidelijk structuur, veilige mobiliteit, ondersteunende bijvoeding en gedrag en adequaat medische follow-up. Bijvoorbeeld uitsluiten van delier of infectie. En over die wetregelgeving, we weten alle dat in de Nederland we hebben een paar wet en regelgeving, zoals WZD, wet zorg en dwang, wet kwaliteit klachten en geschillende zorg, algemeen verordening gegeven bescherming, wet langdurige zorg en wet op de geneeskundige behandelingsovereenkomst. Probleem vaststellen. Na het verzamelen van de gegevens is de volgende stap het stellen van de diagnose. Hier heb ik PES-methode gekozen, omdat die geschikt en past ook bij die probleem, bij die verpleegkundige probleem op te bouwen. En ik gebruik ook Nanda Niknok gekozen, omdat alles gelabeld en heel duidelijk is, zodat ik makkelijker diagnose, interventie en doelen kan stellen. Nanda diagnose wordt verdeeld gebaseerd met een actuele probleem, risico en welzijndiagnose. En verpleegkundige diagnose.
Toen ik klaar was met die verzamelen gegeven van mevrouw S, ik heb wel die diagnose gekregen. Deze diagnose die heb ik welke diagnose die ga ik eerst even doen en die laatste diagnose was bij die risico-oplessen. Ik heb hier 5 verpleegkundige diagnose. De eerste is chronische pijn met dit probleem en die etiologie gerelateerd aan lichamelijke aandoeningen en verminderen mogelijkheid van pijncommunicatie. Met de symptoom onrust gedrag, kruipen op de grond, kon niet meer aangeven over de pijnklachten. En de tweede probleem en de tweede diagnose is onevenwichtige voeding, minder dat het lichaam vreest, met die etiologie gerelateerd aan de snel afgeleid zijn tijdens het eten en verminderen eetlust, en met die symptoom gewichtverlies van 4 kilo in de 2 maanden. En de volgende verwarring acuut met de etiologie aan de cognitieve achteruitgang, met de symptoom roepgedrag, agitatie, disoriëntatie in tijd en plaats. En die vierde diagnose is ineffectieve coping, met die etiologie gerelateerd aan cognitie achteruitgang en gebrek aan structuur in de dag. Met de symptoom onrust gedrag en verminderde betrokkenheid bij dagelijks bezigheden. En de laatste is risico op de letsel, gerelateerd aan motorische losheid, wat blijkt uit kruipen en heen en weer lopen gedrag op de grond. En hier is de zorgdoelen van die eerste diagnose. Ten eerste die chronische pijn. Die zorgdoelen is mevrouw ervaart binnen 2 weken een minder pijn heeft, onrustgedrag en mevrouw voelde zich meer wat rustiger. Met de resultaat verbeterd comfort en ontspannen. Mevrouw ervaart meer rustmoment zonder onrustig gedrag. Mevrouw ervaart minder agitatie of beweging die voorkomen uit ongemak. En met de interventie heb ik 2 poin van de interventie. Is de eerste pijnmanagement en de tweede is medicatiebewaking. Met die zorg ICT en domotica toepassing gebruik ik elektronische patiëntdossier, bewegingssensor, Baxter en Medimos voor die medicijnen en de muziek en ontspanning technologie. En de tweede interventie van die tweede diagnose is onevenwichtige voeding, minder dan het lichaam vereist. Met die zorgdoelen mevrouw toont meer focus tijdens het eten door verminderen van de afleiding in de afdeling. Mevrouw binnen 4 weken verhoogd over haar gewicht met minimaal 0,5 kilo met de resultant voedingsstatus innemen. En dan interventie, ik heb 2 pointen, is de voedingsmanagement, biedt mevrouw meerdere kleine vaste voeding. En ook die andere is samenwerking met diëtisch. Schakel en diëtisch om de voedingsinname te analyseren of supplementen te adviseren. Met die zorg ICT is elektronische ook in de dossieren. En de derde is verwarring acuut. Met die zorgdoelen mevrouw toont binnen 2 weken een toename in oriëntatie in tijd, plaats en persoon en minder tekenen en verwarring en agitatie. Met de resultaat aantal momenten van de roepgedrag en agitatie verminderen. En met 2 pointen van die interventie is realiteitsoriëntatie en gedragmanagement. Met die zorg ICT, domotica en ook hetzelfde zoals zorgdossier. Verder ineffectieve coping. Met die binnen 2 weken verbeteren copinggedrag door actief deel nemen dagelijkse activiteiten. Met de 2 punten van interventie. En zorg ICT is dementieklok en ook in de zorgdossier. En zit de laatste interventie blijft in de komende 2 weken vrij van letsel ondanks het risicovol gedrag. Met de 2 pointen van de interventie en ook voor die zorg ICT gebruiken we bedsensoren en armbandsensoren. Dit is die technologie die ik gebruik voor mevrouw. En dit is die borgen van continuïteit van integraal zorg. Die kunnen wij nog steeds voor mevrouw observatie. Zoals gebruiken we ons voor die rapportage, actief zorgplan
Het is voor de MDO, die kunnen we doen elke jaar. En ook doen we ook in de rapportage, in de agenda gezet voor die artsvisite. De kwaliteit ouderenzorg gebruiken we Generic Kompas samenwerken met de kwaliteitsvan de bestaan, persoonsgerichte zorg. Verder. Het is mijn bronnen, die heb ik gebruikt. Dat was alles. Dankjewel.